2 slaapkamers in een wenweek laat het vuurwerk opslaan. De politie constateerde dat het een gevaarlijke situatie was. Burgemeester Jeroen Gebben had de bewenster een lijst door de dwangsom opleiden om te voorkomen dat het op een nijbad. Het is ook een waskoging. Een waskoging richting dit individu. Dit is een mevrouw. Van pas op, het is echt de laatste waskoging. Als we het nog een keer treffen, dan krijg je een flinke boete. Aan de andere kant, ook richting de omjouwing. Wiet meesken dat wij met polities, met veiligheidsmeesken echt op ziek binnen naar dit soort illegaal vuurwerk. Net omdat wij het alleen maar straffen willen. Nee, het is levensgevaarlijk. Het opsporen van illegaal vuurwerk is dit hier een absolute topprioriteit van de politie, omdat het gewot zo gevaarlijk is. Een knal van een Cobra size kan je sammer een hoornkostje. Het is levensgevaarlijk en het weer echt zwier vuurwerk. Dat net professionele vuurwerk is net zo gevaarlijk, maar er weer 70 kilo zwier vuurwerk. Echt professioneel. Ja, als dat fout gaat, dan gaat het heel fout. En dat gewoon in een wenhuis, dat mensen sliepen, mensen ik smoken, joh. Ja, nou het smookt. In 2 slaapkamers is het voen. Ja, en ik hoef je net te vertellen dat vuurwerk en vuur, dat net bij elkaar past. Boeten door vuurwerk uitstekken is de komende ierwiksel sowieso verbinden. Politie, brandwacht en helpdiensten binnen mijn oortenij maar een soort mensen paraat om in te griepen als dat nodig is.